Ja, goedemiddag, goedenavond voor de buitenlanders, alle volgers Wisrana, Wanshwit Bagana. Lekker weer in Suriname trouwens, lekker frisjes. En ik heb jullie beloofd dat ik vandaag live ga zijn. Maar goed, ik heb een aantal volgers die me volgen. En ook heel veel buitenlanders. En ik wil iedereen bedanken die me volgt en hun tijd neemt om mij te willen volgen. Ik na boensame takif takurusani. Ik hoop dat jullie mijn video ook delen. En dus maar zei Cosmi, ja. Hoe mag Cosmi? En mino tak mo blokje of zo. Maar te Cosmi, im Cosmi. En in tegen zei de Cosmi. Er gebeuren heel wat dingen. Volgers, wie is er nou? Wat los aan heb je? Huh? Feest toe, hè? Maar de man zei feest. Luko, voor de man dat hij feest ook toe. Ik moet kijken, iemand die me gevraagd om een link te delen. Maar goed. Coacha, goedenavond. Ja. Zijn trouwvolgers van me bij. Dus Mim Luko de ook toe. Ik wil alleen maar even kijken hoor. Want je weet, alles aan broeia ja, na lekvaardigheid en broeia. Dat zo lees de papieren schrijft ja en broeia. Laat me even zien wat ik hier doe. Ja. Oké. Yes. Mensen. Jongens, soms moet je niet, je weet niet pay bigging er. In een sap pay bigging. Regering. Wat gebeurt er, regering? Even dit zo doen. Ja. Regering zegt sa. Volgers, we volgen hè. Regering vindt dat uno mag doen dat die, uno mag doen die. Kom je beginnen nga sawan DC taki. Tak uno mag, sasani. Uno mag. Kom tak in trafasere, kom tak in voorzichtig. Oké. Abu Bali, thanks. Techniek. Here, DC para. Kom beginnen aan DC para voor si. DC para. Mi apwa winti play. Trawiki. Satra. Na ini para. Nou a kulturu san samodu. DC para. Ja. Daim sende man fico tap mi kulturu. Mot ge trafasi. Trawiki satra. DC para. Want dadelijk wa actievergunning. Tak pandit. Moest er wat kerk dis. Want kulturu sani era DC. Want kulturu sani. Dus DC para. Te wa man. Wahorwa kulturu sana para of na Paramaribo of na Houten of na Guyaba of na Kwata actie wan vergunnen. Uno doen sa regering no doen er. Uno do sani sa regering atra regering no do. Me etegi no mo DC para. Utap na nga de sanati. Utapu. Minotak langa na ngay. Mami o orwan san satra. Pewa pandit o de.
Moro a kulturu dansi. Mi wa inji dansi moji. Dan ko tap mi kulturu saniera. Dan taki taka krata frasa meji. Ano a bunsa sa medutu. Dat mi wa tegi deze. Want volgens mij wel lauw nu ede dat pesolisi. We zijn aan het gek worden. Wat lof denk. Mino wako uit ete volgers. Wisranang. Ik me beheers misrefi. Want we hier wiki langa. Mi de bezig na wa los sanito. Ik ben bezig. Oh ja, kom ik daar kwart toe sanera. Ik malon Oosterling joh. Malan Oosterling. Je moet niet vergeten. Tegen wang. Isabi. A regering is loopwan santo. Walo showproject egi. Walo showproject. Wasano hei dape show. Ma floras mai pina. Hotuins mai pina. Guyabas mai pina. Alasane kondiri. Showproject. Nanga 25 auto, nanga omen dringi, nanga omen show. Master Oosterling, tralesi, inom vergetief kari VP nengera, inom kar president nomo era. En dan VP, o takin het openbaar, bakatak heerde me belly era, maas dan Oosterling. Mina sapsana sandati. Maar dat is het niveau van onze regeerders. Don mag wraak mina trobi. Ja toch? Want alasan na so show. Sora volk. Dat keren no. Er komt water naar je plicht, regering. Alle regering zei kon naar je plicht. Faya, water, gezondheid, bopassie. Uno kanga showproject. Wisrana no wanshi showproject. Te adukaba. Da wisrana otaki ayongo de ma me kwa pasi e ayongo mika opo kran mek a kondre man taki mek a kondre wisrana taki tak yu regering roko dusani maar no last money na show project no last show money na black label na blue label ha uno last money na show project. Wat we horen volk voor de gek, dat we verlag alasani, P, sang overlaag. Zot ja sang overlaag. Wist er nou, actie de regeerders die sang overlaag. Niks nog verlaag. En comité guru volgers, wist er nou, arkiboom. No mek no wa regering kontak sano verlaag. Na beleid bepaal. En ik heb het vaker gezegd. Ministerie voor HI, minister voor Financiën. En voor wat we ko volk tegemoet, levensmiddelen op pura invoerrecht. Wat een vraag naar 11.000 dollar. Wie is abra bonen naar 7.000 dollar? Assault met in 10.000 dollar een container. Een vraag naar 12.000 dollar, 13.000 dollar. En ik kies een mail baka. Op baka. Want alle jaren noemen ze container vastdappen. En ongeveer 200 botten is dat met lading ook al laten. Zo kosten. Dus, wist er dan, hoe kan het tayo bere? No mek a regering no low yo. No mek de man, sas don dat pe no de ko tak sano verlaag. Next nog verlaag. Next nog verlaag. Me hoor mi ati. Me hoor mi ati saupsa. Mi wan sapsa regering oudu. Giresma, zij verdien 2000, 3000 golu. Wat douane strefi.
Even 3000, wat 2 knoppen of 3 knoppen. Voor mij 2 knoppen. De strep je aan het tweede, dat je hebt verwacht, minister van Financiën. Taka douane moest roken door boven. Minister van Justitie. Je verwacht, dat als koutu moest door roken. Je hebt verwacht, dat een rechter moest door roken. Je hebt verwacht, dat een verpleegsters moet op een alarmanting. Moest gewoon aanzetten, CFS, diakones, dan moest lafu. Regeren met actie, joh. En zei dat met takasan dat hij. Want toen man vindt dat dubbel salaris aan een staatsadviseur. Huh? Dat man mag verdienen. Man mag verdienen. 3 dagen voor een 5 salaris. Maar douane, nou 1 salaris. Als koutu, nou 1 salaris. Of aan het doen extra roko, of aan het kot wachti, of aan het kriwan osso, of aan het prantjunso. 1 salaris. Maar jullie NPS voorzitter aan elkaar aan. Rusland. Jullie Sheng. Somo, jullie Sheng. De tak omdat je gaat 45 jaar lang. En dan zomaar met draaien poku. En dan zomaar met draaien poku jajunu. Regerders. Dat uno zijn verdient 18 naar 9 naar 10 salaris. Dat je verwacht dat je douane naar scoutu, naar verpleegsters moest go doen rokoboom. Dat je voor een kiering, een strotterding. Dat nou mentaliteit, na zo'n red Suriname. President Satoki, met actie jou. Met actie jou. Met actie jou. Wacht hier. President. Wat draai wan sanji toch, president? Ano mi taki toch? Want dadelijk je taki, na mi taki. Ja? Na mi e taki. Kom draai pisigi, meki jere president. Meki jere sa you beloof red Suriname. Ano mi taki. Agerstak internet me roko jamoro. Maar goed, misschien was het systeem me vallen uit. Maar probeer voor ons met Kira Sancho. Maar president, jullie man komen qua wet. Giwan salaris. Jullie man met qua wet. Tak alles maar verdient eerlijk. Op een beleidsadviseur utekik ba. President, vice-president, omensma utek a rokok ba. Omensma verdient dalak ba. Dat je verwacht, dat asmaf Hannaslus, Houttuin, Nieuwer, Tamega. Moest verdienen. Wan salaris? 15 naar 2000 naar 3000 golu. Last misschien was slip voor douane. Huh? Dat is mijn check one lei. 3500. Dat je denkt aan vrouw ook al uit. Je denkt aan man ook al uit. Was kote voor die 2 naar 3000 golu. Je denkt ook al uit. Regering. Met takek ba. Betere. Iskrifi. Wan vervroeg. Misschien dat kan je leuk. De mij probeer voor Jan Sassani, hè. Mensen, maar meku arki wan pisi. Maar meku arki wan anomitaki. Anomitaki era. Maar meku arki. Even. De visie van VHP. Wie staat achter de visie van VHP om alle studenten gratis onderwijs te geven? Wie staat achter de visie van VHP dat tot een bepaalde leeftijdsgroep en bepaalde doelgroepen gratis gezondheidszorg moeten krijgen? Er is veel geld te halen uit andere sectoren
zodat ambtenaren minder belasting hoeven te betalen, zodat de werknemer minder belasting hoeft te betalen. Maar de man die ziet, hij trekt belasting bij het volk dat al verarmd is en er zoveel andere sectoren zijn die onaangetast zijn. Dit is de visie van de VHP. Amitaki regeren. Santoki amitaki. Ano yutaki? Na mistengi yere. Dadelijk gebeurt het met tak nonsense. Met tak santa met jebri. Ay amitaki. Me konen op de sector dadelijk. Landbouw. Toch? President. Je belooft afvallen. Je belooft afvallen. Tak red Suriname. Je belooft afvallen. Tak luko. Yere ambtenaren. Inogo teka. Pay teka money. No. Pay teka money. No. De jou toe grappenmakers, Albert Ramdino, Koning. Hij doet alleen nonsens. En president, kan ik aan vertellen wisseren? Koning Albert, amagia verslag samago doen aan Frankrijk. Amagia verslag samago doen aan Marokko. Na $1 miljoen a chakonomo. Me kon dadelijk dat peto. Me kom. Huh? President, mi hoop dat ik tegen jou snel. Mi hoop dat ik op het sandalen tap een page. Mek tori go lekki baka. Want we beginnen aan NV baka. En hoe ben je de? Regere bouters hebben opwassen dat pa broko pondoland. Uno ma change management team. Maar nee. Mina sapsot wash machine you want go buy. If na Whirlpool. If na Fendomatic. If na Stranamatic. Sot wash machine. Uwa meki. Uwa poti. Fuser wash machine a Stranam. Sot NV uwa meki. Het is zo duidelijk, jongen. Tak nou wash machine. Uwa sergi de Stranam. If aan een Whirlpool. If aan een Fendomatic. If aan een Suri wasmachine. Dat zal. Ja, nou. Volgens Wisranang. De agenda. Ik heb me geschreven op een agenda. Dit is na derde agenda. De man is Dongi Sranamara. De man is Donji Wisranang. De man is Donji Potiwang. Dan. Uno zou was stembureau baka. Want de mo kom. Dadelijk. Vervroegde verkiezingen nog kom. President no weri. Tak ano si tak ano mamoro. Want grab tek taki. Nang swing tapa taki. Ano makkelijk. Voor grab tek kwa taki. I moest tek ala de liane hori. Maar vind je ook dat je vallen op een banabom? President. Want internationaal. Uno saptak smai lukuno. Uno saptak wa Amerikan. Mino kara ne wan mi de bezig na gadema. Uno saptak de Amerikan. De lukuno ba. Ine shitak next ne waka. President. Ine shi. En ja, volgens komt hij was, want een aantal maatregelen met me, de mij tegen me, dat nooit iemand taxa over boutersen. En vooral over wanneer december moet. Kom ik tegen direct volgens mij gaat op de tras aan jou. Want ik tegen volgens mij pikkie ding. Want ik heb een tak over als maar moet tak 3 minuten, 2 minuten kan. En if you nou brief me. En dan van ook uit. Toch? Met tap de politiek. Met tap a her page jamine komoro. Bouterse december moord. Meneer Herrenberg. Mokar ning. Betaki. Wa waarheidscommissie. Wa her boeken aan schrijven. Na fasam go. Een waarheidscommissie. Daarom ben ik nooit en ik nooit diep over december moord. Want ik sap voor dichtbij.
Maar kom in pikiso. Isha her show. Tak de mo sroto bouterse. Wel do sroto. Mi washi ef do sroto. Mi wata kwa trasani. Mi washi ef de sroto bouterse. E mo teguno. De nogo man sroto bouterse. Vergieting. Do gebruiken politiek. Telek a pano demoro. Maar buiten sa gwa internationale gerechtshof. Dat was tegen me. Sopsa. Usa piki me. Maar her show sa de me gino. Buiten sa. Dat de ma kofen wa trawa no. Want uno ma hoorde furma ete. We horen lo chinchin man. De ma go tek hoef drajimi. De ma go a regeren no ma presenter wa leis ete. Yum lukubong. Ala tumong de mo kanga tori. No de kanga plain tori. Chaki bako tumong of bako muna nga sade kom baka. Politiek. Regeren onderbouw des hanjuno. No kanga fra sound. No kanga cha. Nanga pret nanga. Jongen, ben ik tak san jong. Dus hier no. Bouter se nesroto. En a PG sa de no voor me april a my gweno. Only show de my gina kondre. So show. Wa a me brief me skrif go PG. Ano ma onderzoek des aan me. Dus aan ik vader dat ondertussen. Wa mij skrif van toesa. Motaigono. 45 jaar lang oud politiek. En de man zei klets. NPS'er via PR. Met tak de jongwang. Met tak de ouwang. Want die jongeren en VAP krijgen geen kans. Die jongeren en NPS krijgen geen kans. Ik wil niet eens over Pertjeloer praten. Ik wil niet eens over die anderen praten. Jongeren krijgen geen kans. Bejaarden. Is dat toch? Is dat de begaarke lota? Toch? Agaiber in de chaprahas. Wel minister Agaiber si me tegi baka. De chaprahas dena unu VAP baka. De dena abo. De gua VAP'ers. Misschien want to e lotu da pena NPS. Maar meshire mora furu na VAP en meshire mora furu na ABOP. Daarom met tegen die hard ABOP'ers. Na de die hard VAP'ers. Ulukusani. Omo tegi VAP. You kan verkiezen no. Je gwa CB. Na koning Albert. Want ama denk lek in NDP. Want toen man bedrijf bedrijf maestro, toch? Abdul Gafoor, ja toch? Dan bouter ze betek Errol Alibex, want dan matek, maar luka film Godfather toch? Huh? Dan matek Errol Alibex, Boerenveen, Weidebos, uno leru les? Huh? Uno teku les voor bouter ze? No bouter ze horen in de heerde. Huh? Godfather. No one want track Godfather more erg. Chandrika, you want play Godfather 2. Intussen you play Godfather 2, Chandrika, president ons. Want we willen zo snel president worden. En we willen zo graag president worden. Ja toch? We want Trump president. We want Trump president. Is mooi hè? Ik ben president van Suriname. Internationaal, de mij lafu nu jong. De mij lafu. Want noem hem schrijf je er volgens. De zijn lai. De lai. Regeren je licht man. Je licht. Is dat het toch? Je licht dat in een privé eigen licht. Tak. Ja, bijna om een voorpartner, no? Kom tak 3. NPS,
VAP, ABOP. NPS e legi VAP, VAP e legi ABOP. ABOP e legi VAP, VAP e legi ABOP. Dus asana agesaki isabat toneel toch 1 en 1 is 3. Yo, de. Waar zijn jullie? Intussen tak we play u toneel toch? Usaba film toch Fantasy Island. Albert, koning Albert. Ai, me caro. Wel, luister nou. Ik ga kritiek bij dat is Baldo zijn zaak. Dan moet hij zijn eigen programma gaan maken. Als hij zo kritisch is. Ja? Dat wil ik wel even zeggen. Hier nou. Koning Albert. You, is dat wat film Fantasy Island? Toch? Dat je gaat daarbij. Dat je hoort alle dingen investeerders voor de gek. Maar mi no vergeet je me komba kai na itapu. Want me kon daarbij na heersan view. Een zogenaamde investeerder voor Marokko of Denemarken. No? Ja, me kon daarbij. Maar laat me even gaan. Mensen. Naar LVV. Me hoor me want to de bezig met growers, exporteurs, nationaal, internationaal. Voor Luko, voor Redda Sani. Nou, toen me nog kaarten. Ze komen wel zelf in beeld een van die dagen. Want mijn film ding. Me tegen denk ba. Want de man vrede kunnen. De exporteurs vrede kunnen. En de growers. LVV. Dat me nog een tak over minister Sudin. Dat moet ik tjuseren. 45 jaar lang. Alle regeringen. Is triest wat ik hoor. 45 jaar lang LVV. Jullie hebben geen malle moer gedaan. Niets hebben jullie gedaan. En altijd aan het ministerie bijna, ik had ook naar VAP aan het ministerie. Tak NDP vindt kans nog, 5 jaar of 10 jaar. Heeft het nog verergerd. En deze minister maakt het nog erger. Dat wat hij goed zei. En met dat gaan we internationale organisatie. Ja, nou. De MAF EU. Dus kijk hoe. Kom Johan Trasan. Volgens wie is er dan? Wat importeur. Of no, sorry. Wat exporteur. Hij tegen minister. Voor poer mevrouw Yankee. Wat importeur. Hij tegen minister. Dan kan hij naar fake. Maar sa strategie taki. A strategie temi boy. Iere jong. Mi tak no jong. Ama tak wa importeur en poers maf LVV. Want belang ab de dape. Dat je pot want toe. Sma. De man hoorde bezig na agrarische raad na VAP. A her raad dape. Iere no. U denk na Marcousa plantje so plan want 10-20 dora kondre. U denk na tireblad na boulanger na kousaban? Huh? Dus agrarische raad na watusma fa zij voer dat toe met takke mo kade ne walis toe. Mi fen papira mot ja, want hij heeft samap zou play. Ook politiek. Ja toch? En vind je kiezen maar dat sma dena lantiera. Maar mij kies bijna mijn money. Maar ze is nu hoofdbeleid als soort beleidadviseur. Lek go voor alle minister bijna. Dat ik kies samen op die tak ik kon gisma op. Wisashi. Zo gaat men om met landbouwers. En met gewoon landbouwers. Mijn aspara minister. Je gaat merken binnen 6 maanden. Je gaat merken. Nationaal, internationaal. Hoe net takkie toch. To doe, dan moet zo doen. Maar wat het ergste is, dat die
exporteurs, boulanger no magwe, sopropo no magwe, dan meer tak. Mensen zouden de matika besluit, want ze zouden 2 maanden geen sopropo, volgers vanuit Nederland of diaspora. 2 maanden lang gaan ze stoppen als het goed is hoor. Kan je nou fake news mee praten baka? De man stoppen export. Ook goed hoor, daar niet van. Maar 2 jaar lang. De semwa toesmassas doen aan uw minister. Hebben geen moer gedaan. Next. Niets op het veld. Dat we lukken van de mijn keur aan toe. Zonder een apparaat. Misref op alle apparaat. Sa mijn keur. Huh? Na ai. A chepoti inspecteur. Van lukken 30 minuten. Ai feestje zo bata. Takba. Ai gies zo sopro. Her ai ven draai. Dat je verwacht. Dat in ook is probleem na Schiphol. Je verwacht. Na een boembeleid. Minister Sudin. Dat je want charing na vast dati. Minister. Tegen me eerlijk. Dat je doet een biggie Zoom meeting naar een buitenland, naar een binnenland. Dat je wat tram of Trinidad en leg wat lok. Jongen, kom dat tegen zeggen. Ask the Trini. Who was the guy in Trinidad and Tobago? Ask the Trini about me, Mr. Sudin. Ask him. Go to Trinidad and Tobago. Ask the people there about me. Or agriculture business. Okay? If you like speak the Arima English, just call me Sudin. Just call me. But don't let me tell you stupid things on the Zoom meeting, you know. Because I can tell you more about this consultancy. So verdienen miljoenen nationaal, internationaal. Maar hoe egis ranamang respecteer. Hoe egis ranamang zij was koro jaso. Ino man zijn gwa Holland. Want ze zijn niet politiek. Ze zijn voor Suriname. Ze zijn voor Wisserenang. Ministerie, LVV. En nu halen jullie mensen weg. Die zoveel internationale kennis hebben. Zetten een paar koekenbakkers daar. Wat verwacht EU? Jongen, misschien op pistenes van EU tegen want to sani. Huh? Minister, en je weet bliksems goed dat ik internationaal mensen ken. You sabi. En dat ik you no sabi, minister. Dus dan met me tak sani. Zij is op tak me een lady. Is dat? Maar no begin met me taxani, sa de matemi EU. Anders yo, de matak me beledig you minister. You na change a beleid dape. You na pour de chaprahas say abdape. Zo weet je geen more over voedsel. Zo weet je geen. Jullie know. If zorgo tak ino meet me. If zorgo tak ja deze meet me. Dat mijn bloeddruk nog moest op, mijn atin om nakkie snel. Want wat je doet met die landbouwers, wat je doet met die exporteurs, is niet makkelijk. Ga een keertje zitten, hoeveel groente wordt weggegooid. Ga een keertje bij hem, ga 4 uur de ochtend bij een landbouwer, aan mij oppo, aan mij begin rokok baar. Wat wil je 3 roemante de go takanga de landbouwers? Heb je het gedaan, meneer Sudin? Go de takanga de landbouwers. Era? Go. Wat tanga no, wat investeren, wat mi dabaka goto. Mi tega man go. Uno man ontvangen man. Huh? Amai kanga money 200 miljoen euro. Ja? Amai kanga 200 miljoen euro. Smara masa seran sandis gini. Even voor mensen, maar mensen zeggen dat mina een grapje is. Ik weet niet wie die persoon is, maar goed. Als je vindt dat ik een grapje bent, dan moet u niet luisteren hoor.
Ja? Ja. Wat mij kan aan 200 miljoen euro. Amon financiert toe bedrijf. Allianz, dan gaan Fais. Of een bakba bedrijf, nee. Maar uno ontvangen maar eten. Wel, amano wa jere next month of jere. Want 6 mo mij wacht die uno. Ha? 6 mo toch? Want uno man yang. Uno man furo. Ja toch? Want mij alur me bij lur uno toe. Maar gelukkig akes na skin virus. Dat is precies. Dat is maar op voeren als man is voeren. Ja, ministerie van LVV. Want jullie willen geen investeerders hebben. Ja, jullie willen geen investeerders hebben. Oh, you know, Pikino, minstens maar app meer, nog een Nederlands nummer. Ik ben een grapjes met mijn uitspraken. Mevrouw of meneer, dan moet u niet luisteren hoor. Als u vindt dat ik grapjes ben, dan moet je me weghalen en ik taki app me naar een nummer. Ja, dat kan hier. Maar goed, moest een sexy film die ik accepteer. Era, kan heel op sexy man aan een vrouw. Maar dadelijk moest een link mevrouw of meneer. Ja? Ja, jongen. LVV, jongen, kan de hele dag over LVV praten. De hele dag kan ik over LVV praten. Ministerie van LVV. Podesma dinsdag via Roko. Mek de begeleid. En if you know wani, no hati ede. Check sawedu. Check sawedu. Ano, inom verras. Mensen, volgers, wie is er aan? Jongen, ik ga eerlijk zeggen. Ik ben blij. Alle soort investeringen kan kasteren. Want, weet je wat? Begin investeerder komt op. We make gas in Stranang. Voor mij, een regeringsstreef no sabi. O make gas daar festief. Een regeringsstreef no sabi. Sadema etaki. Dus ineens wat deen kom, dan ben je over een man van deen. Alles zo zijn op social media. Hij is weggejaagd, hij was aan money laundering, hij heeft dit gedaan, dat. Je know over een man schreef. Maar man zei denk je boom. En ik zou zeggen, ik was nou met GasUnie. En meneer Willy Duiker sabi, a mi be pote na GasUnie. Na mi de ma bel mi da mi pote u kapot aan. Dus if je tak over gasi, en het want to maaf mi, pakira mi sa da Holland. Kade u denk nou makkelijk zijn tak, oh investeerder kom, biggie money kom 600. Sasani, roko mofen, roko. Ja, walosa nou de. We lauw afvallen. Nog erbij komen wijnen. Want dan, mi breed hier, if komen wijnen. Maar volgens mij, als Sam of deze bedrijf, anoma klaar een bedrijf ergens in Nigeria no, of Pedamade, dan mij zoeken money international. Minasap heeft nou Sam, dan kan je nou fake met taki. Maar kan je volgens mij dat je kritisch kan gaan onderzoeken. Maar sang dus hier regering, geheimhoudingsplicht. Maar project nou openbaar energieproject. Ja toch? Mi wan sabi soort expertise. Wat een man sa begin na a soort gasi dati. Na Holland.
Minasap ik de man koning Albert takanga de energiedeskundige in Suriname. Wat walom af Delft, wakaja toe. Walom af Delft, sa do energie op de hoogste punt in het Caribisch gebied. In Amerika. Misap 60 de maja Suriname, Delft. Energie. Dan regeren die si volgers wisten na volkboom. Ages na isaba a treinproject, a flyover project, a Samsani, ages a regeren wa loonbaka. Wat is dadelijk hoor? Gaan we naar de verkiezingen toe. Dat de mota keren aan een man, want jere de dom stempote paka 5 jaar. Want isabi, het moest anders gedaan worden, net als die eerste NV en dan nu weer die tweede NV. En we hebben nog 5 jaar nodig. Onvolgere volgers. Wie is er nou onvolg? Met actie Albert Ramdien is de DNA en de energieautoriteit betrokken. A techniek die is penagron tapu. Penagron tapu aganga succes. De man die testfase. De man apo agreement ng Frans kuyanak ba? De man teken ba ng staat van Frankrijk? Hoe actie de man van project en financier? Want we loco kan een Whirlpool of Surumachine wan draaien. Koning Albert? Ooro bezig zijn een impact van nationale energievoorziening. Is dat miskrif voor de sani? Is dat en wat dat de pak, nou wat pakira tot ik weet ook niet alles. Is dat weer dat bij schrijf het ook. A energiewet Albert Ramdien. I lees a energiewet. Sana kostprijs. Wat a kostprijs voor EBS, want u vergeet het. Met de bezig is het een zaak tegen EBS. En moet je EBS lek wisselen aan de rechter. Moet dan maar lukken. Maar lukken sa EBS zou doen. Wat we preparen bon. En internationaal moet je EBS voor het gerecht doen. Je mag sap dat heb ik baja. Mino fena recht gires wisselen aan. Mino fena recht. Gires strana maar zij bij dier energie ete. Mochari gwa international. Dus EBS staat, je mag sabi. Me bigi barei voor. Lek van mi cha to go to bedrijf. International basa de no sabi. Teka impact. Wacht die rustig me kom. Wat tanga no, a juiste kostprijs voor EBS, no wama no matak over. Maar ook als sabi te volgers, wie is er nou? Ik heb het al, voor mij me potet op mijn page toe. U kan go zoeken baka. No one man ik hem antwoord. No one man ik kon tegen me of actie me. Want de download waren en misschien precies maar downloaden en voor me van systeem. En no de man tak next. Maar me wacht die regeren. Mi washi sa yo foru. Damo kong. Damo taksan sa ino wani. Want die taki potisma, ja, we gaan naar arme mensen kijken, ze kunnen niet dit betalen, dan wie gaat betalen nu? Want wat, minstens, ay begrijpen zien dat anekis money van benzine, dan van je paar wegen autoriteit. En vind ik is benzine money, van je doe. Jongen, u tap leren. U tap leren. Want in een kiesie, money. En by the way, regering. By the way, joh. Want alles met, van de wegen belasting money, sa de potis renaman, sa pai de wegen belasting. Nou, uno bij takitok. Tak wegen belasting, uno bij afpai toch. Desma kies dat, mi no kies mi money, hè. U kan pai desma de money. Mensen volgers,
Zijn jullie dat vergeten? Awege belasting zou bij pai, wa antas mas bij pai. Asem regeren sas dono. Sabe bar so me bari. Je pai des maar wege belasting money baka. Is dat zo moeilijk? Dat je koning aan een koeter was, santap investeren dat sma? Sana betrokkenheid van lanti, want u tak na private sector. Mine sap ef chukupai baf chukunopai ete. Want deze heren zijn goed betalen in chukus. Dat weet je ook. Als in Nigeria, als in Afrika. Dan moet je pai de man. Huh? Mine sap de pai de man ja. Isabi, dus minister Koning Albert of Koning Albert, te je legis wisrana. Inom denk tak alamano sap saip sair. Inom denki tak man in een energiesector no de. Ibe itrak ja van een ministerie dat hij bestaat in Rom, ruimte en milieu. Heb je het ministerie van Rom? Want het ministerie daar volgers, maar ges aan het bestaan. Als zo zou hij bestaan, amanko eventjes, we moeten alle lichten uitdoen no, voor een uur. Dat naar ministerie Rom. Daarvoor is hij, om lichten uit te maken, een uur. Maar, misschien niks voor ministerie voor Rom. Dus, agestak, een regering, na Koning Albert, VAPS. Uroko sa tranga to, was setting, Red Suriname, IT zetel. Kan het dasre voor noches moro. VAPS da sa roko sa tranga, me baru baka. Isi va de ka wisra na beweging. Ze komen elke dag hoor. Alla de me kies to 3 app. Alla de me kies to 3 app. De ka wisra na beweging era. Dus de massa ook trangen naar VAP. Wat jullie zouden Suriname une opumofono. Une tegen president voor Yagi Koning Albert Gweno. Une tegen man. Une aksama sama go naar Marokko naar Frankrijk no. Une aksama tak zeide a NV famina mana familie van a notaris no. President, de man go registreer ba ome money de abi. De go registreer ba. Ja toch corruptie wel toch? Ome ma go registreer ba ome also ome jari ome money de abi. De go ba president? Huh? De go ba. Breed me. If corona no be de so strak, da heel be Albert be free, heel grond tapu tak ay suku money, da we tak over de trama. Uno wan yere next. U saptak de furu, u saptak de do disi, u saptak de do dati. Mekwa lees, leste. Da her kabinet voor president, nanga fit, u go horusre bezig. Nanga de massa furu. Manoko tega vallen, ala mo, tak er een plane gekocht. Er is daar zo $500,000 geleend. Je ziet dat mijn grijzig ba. Mijn grijs nou helemaal. Dus hier uno kan uno stemret Suriname voor jere de kuter was dat hij. Code eerlijk. Taxera na mijn pina. We te udring wing. Da goa manting. Terepche musgwa skoro. If a check wanga brede. Tap chiko half in wa Europe oso. Tok da nyang no mekete. Da mana dorete, da tamma doro 5 euro bakana, da mo bigi body, da mo look efter 3 xi abai. Uno sabi? Maar we plewen bigi tak we hey, we opo watra na nga de sort nonsense dati. Alla de money dat sa we lasi, uno ma gide potisma, tapwa rekening, uno ma go look of desma sa roko tranga. Me tak over de masa lesi, sa knap tap uku egitori. Maar sa omes may roko tranga, dan naman ko ay tanga 1,000 nga 2,000 kolo.
Isa om hem sma de ouders maar zij kies pensioen den eko uit Monsaro ko tranga gisrana. Los voor de leswang. Want dat jabi, dat na balans. Lui, half moe. Nooit wil werken, wil eten. Je hebt ze ook. Toch? He de ma panto, ciao. Ja, ciao. Dat heb je ook. Maar het systeem is zo eenmaal ba. Ja? Dus maar zou ik egi. Dus maar zou ik egi. Volgers, wie is er aan? Ja. Morgen is er Pagwa, hè? Dan gaan we Pagwa vieren, hè? DC, hoeveel vergunningen heb je uitgegeven? Huh? Dat mensen Pagwa moeten vieren. Of mogen vieren. Ja? Want Choutalo de. Isa de moplay Choutal, Doxy, Doxa. Sopje o dringi. Tamara toch? Of niet? Ja. Tamara, alasan toch? Dan kan je kan jou Doxa Tamara van Doxy. Want president tak inom yan Doxa nga Doxy. Motan taken. Maar Tamara go luku. Wie er dan go luku? Go luku. Sma o yan Doxa. Sma o yan blue label. O drink blue label. Sma o drink black label. Nanga sma o drink palm. Go luku Tamara. Gebruik uw ei, volgers. Gebruik uw ei, wisranan. En sap tax maar we stem nou. Wana so show de mij konjiara. So show. No one redden en redden. Taxrana mij is frustreer. You sabi regering? You sabi tak landbouwers frustreer regering? Je me kwam mooi sani. Tak 1 miljard of zo met money of zo met miljoen. Je teki een stadion. Niet erg. Is dat toch? Maar mek moeite tek money voor de landbouwers. Mek moeite voor krappie. Is dat toch? Voor bij de landbouwers zijn lassie. Wat me hier ook toch? Er is geen geld om de schade te betalen van exporteurs en landbouwers. Money naar hier. Maar ja money voor tanken die 60 auto. Ja money voor buy black label. Ja money voor drink alle weekend aan een feest. Money de bij helikopter free wanikeri. Ja toch? Dus aan het money de wel. Maar de landbouwers, daarom is tijden maar de wako loku tak mit takangaden. Want sadebe want doen aan een financial. Na mitera matang no de tractor ukare ala tractor ko potamo fodoro ma uno go trove gruntu wana grommai juna gruntu uno go trove gruntu wa mo tegi minister ha ina minister a khayber sing im lukpo tak me horde ma ete ma im lukpo tak wante dino de ko dum gruntu da pena yumo fodoro wa mino ma hor ala mara de ma ede wous no de wat unek communiceer nanga de growers, nanga de exporteurs. Want daar rancune, we gebruik politiek. Mo katsabi, mo charugo internationaal no. Mo open de landbouwer eyes. Mo open de eye. Era, nanga disi, toch, tapu. Tapu nanga landbouwers wan lisi. Want we gebruiken tijdens verkiezingen. Toch? We gebruiken investeren zij kon zo een akondre. Maar de man kies contact want corruptie no man doet toch. Corruptie no man doet toch. Wasmachine, Whirlpool, nogo maar bij. Ja toch? Fendomatic, nogo maar bij. Singer naai machine kan je ook maar bij. Ja? Kan ook aan bij singer naai machine no? Kan ze begrijpen wat ik bedoel. Volgers, nationaal, internationaal. Mijn lieve volgers vanuit Amsterdam, Spanje, mag ik niet vergeten. Ja, de like zie ook Amerika, New York zie ik ook. Maar allemaal, een happy Pagwa morgen. We zijn Surinamers.
We hebben altijd Pagwa samen gevierd. En zo hoort het ook. Het is een nationale feestdag. Ja? Dus, hoe gaan jouw roti? Tamara, hoe gaan nyang? Toch? Voorzichtig na nga sopi na nga corona. Dat is wat mij baro. No? Want, nee, laat me het niet zeggen. Laat me niet zeggen. Kom liever minister voor Volksgezondheid met rust die dit hoor. Ja, ik ga met rust laten hoor. Vandaag. Minister Gezondheid. Ik heb ook een bom voor je. Ja, ik heb ook een bom voor je, maar Molly ben je aan tralisie. Wat? Yo, mijn accident DNA leden. Hoe ben je zo'n boek toch? Bagwan gita. Hoe lees dat boek? Het is een Nederlands. Huh? Hoe lees dat boek? Hoe ga lees dat boek weer? Want voor mij een begrijp boek. Ja, want hoe denkt dat goed denkbaar? Want jullie hebben macht. Ja, wat ben macht? Volgers, wie is er aan? Nog bedankt voor het sharen van mijn video. Dat vind ik lief. Ja, ik loop vast aan. We share mijn video. En ik hoop dat ik kan een bijdrage tramanos aan lopen van mijn taki. Maar ik ben een man en ik otanko altijd. Terwijl want toen mij app me of de mij put me op mijn Facebook. Dat wat heb je voor Suriname gedaan? Dat ik actieminister Atna. De sportvelden hadden, de mini sportvelden hadden. Smakanga idee. Ja? Je noemt actie me. Want ik nog promote misreden. In actie Atna. Sma a brain. En sma idee. Zade ma furgo make money. Ja? Dat kan saptak tire. Ala say. Bij de mini voetbalveld knappen. Dat door Nederland. Wat voetbalclub. Sami bij Chakonja zo ook toe. En Samit na no sama zade een VP Ronnie Brunswick. Ama mitanga de man. En me lee ook een actie VP. Maar nee. Toen had Ronnie geen macht. Ja. En dan met Chara Sango dape, maar de man zit ook wat money moest bekken. Dus maar zij beschuldigt me zo maar. Hij bespreekt ze niet met dat ik me doen. Next jaar kondre, dat nou want de sani. Want tweede sani. Want de man, is ja bordo tap de rotonde. Is ook mijn idee. Go actiewege autoriteit, smak een idee. Dat later de man go make money. Go put voor money, tak de man make money na de rotonde. Maar na mijn idee toe. Moet je toestand no mo. Want mi loopt het bij kost mi no blok you. Maar ik kan go trekken na. En de man weke autoriteit nelly. Met de man tegen. Toen was Ram Kolup directeur daar. En de glasbollenproject na een bordo voor de rotonde. Nou idee me. Maar mi no loop source man. Dat want toen mij kost me. Dat je praat, je lult, alles wat samere. Maar je hebt chocolade Mars. Met de man zei doe politiek, dat de man idee. Met de man je chocolade Mars. Want de man is dongi de serefi dat pere. Micha idee en de man make money na mijn idee. Mi verfe walis no mo. Bakaran mi je alles wat mij put, alles wat kleur. Als er nou een speciale kleur. En dat mi no beji de man. Je sabi. Maar goed. Utaku sani. Allemaal zei volg me en share mijn video nogmaals. Bedankt. One sweet day. It's a long weekend. Hè. Morgen is ook een live feesten dagen toe. Hè. Maar goed. Ik ben morgen op mijn landbouwterrein. Want ik ga soepgroenten inzetten. Ik ga boulanger inzetten. Dus Tamara me dit op mijn gronsani. Natuurlijk ma krakti. Agrom ma krakti. Dat ben ik volgende week zondag of zaterdag. Maar ik ga nu vooraf melden, want misschien is weer toe toch mensen. En ik moet mim doen, want mim survive, want nona bijna mijn pet me weer, bijna 60 pet me weer. Dus 60 euro kom ik doen. Maar ja, mim zorgo mim zorgo, walo recommando en mettaan survive. Ik wil iedereen nogmaals bedanken. One sweet day en Tamara, one sweet holy. Ja? Ano holy? Pak ano? Ja, holy ja, morgen. Deze parece a kotap mi 20 player, hè?
En wie krata frayera? Voorproefje van morgen. Ciao, ciao mensen. Voorzichtig lobby. En respect je ons schreefje. Voorzichtig morgen als jullie gaan feesten. Groepjes van 5. 2 meter van elkaar. Ook met je vrouw. Atea. We komen wel. We zijn bezig te organiseren. En dan houdt de landbouwers ook voor de gek. Ik heb nog heel veel vragen voor LVV.